welkom bij deze nieuwe video. Ik ben hier vandaag met Merlin. Ja, en vandaag gaan wij squishies uittesten. Vergeet niet te liken, te abonneren op dit YouTube kanaal. En het like goal voor vandaag is 10 likes, dus allemaal liken. Like. We like you. Like. Ja, oké, let's go. Oké, de allereerste Is een is kat. is een katje. Dus Met een deze. lijfje, Ik geef gewoon hier, want ik wil zo. heel graag knijpen. En ik heb hem nu al gesloopt. met het hoofd slaakt door je lijf, met het lijf slaakt door je hoofd. Waarom? Dat is het omgekeerde van hoe het hoort. Oké, dan doe ik toch die. Oké, stop maar. Oké, Oké, naar de volgende. ja, alweer. Oké. We hebben een heel leuk drolletje. Het lijkt op een emoji. Hier gewoon, het is een slow-mo squishy. Alleen wil ik nog even één dingetje zeggen. Deze Drollenhoofd. squishies zijn allemaal al gebruikt. Drollenhoofd. Ze heeft een drollenhoofd. Alleen 2 zijn er nog niet gebruikt, maar die krijgen jullie zo. Oké, dus dit is de squishy. Op naar de volgende. Dat is deze. Deze is super cute. Die heerlijke koe. Hij is, Hij is wel echt heel zacht en hij Ja. ruikt echt heel lekker. ja. Het is een echte slow-mo squishy. Het is echt heel slow herzien. Doet hij wel wat? Oké, dit wel. Hallo? Nee. Jeetje. Hij ruikt inderdaad heerlijk. Een beetje vanilleachtig. Ja, maar dat ruiken de meeste squishies. Maar sommige ruiken ook weer naar snoep. Ja, er zit hier wat op. Let's go. Naar de volgende. Dat is deze kleine schattige donut. Ik vind deze zeg maar wel lekker. Want je voelt zeg maar het harde en dat zachte samen. En dat voelt echt heel erg Ja, lekker. het is heel fijn. Het is ook een sleutelhanger. Hij Dus is heel klein. Kijk extra maar. leuk. En ja, er zat dus hier het kettingje. Kijk, die hier bij de koe zit. Heb je een kettingje en die zat hier ook. Die zat eigenlijk hier aan. Maar ik heb hem aan de koe Deze gegeven. ruikt weer wat zoeter. Deze ruikt weer naar snoepjes. Een beetje Oké. naar die Fruitella dingen. Ja. Volgende. Oké, deze. De volgende hebben we nog niet uitgetest. Dat wouden we alleen met jullie. Dat is een hele leuke panda. Ja. Deze komt heel... Hij is redelijk groot. Hij komt Ja. van de Dio. Ja, hij komt van de Dio. Hij was $5,95. En we willen er heel graag in knijpen. En En hij hij is is heel benieuwd. Heerlijk. En Hij ruikt naar kokos. een beetje vanille kokosachtig. Met een leuk strikje. En dan op naar de allerlaatste. Nee, je moet er nog in knijpen. Het is ook wel een slow squishy. Zoals jullie zien. Ik kan hem wel fijn knijpen tot een balletje. Het gaat niet zo snel. En dat is wel lekker eraan. Dus op naar de volgende. Kijk dan. Sorry, dat was niet de bedoeling. Dat was niet aardig voor mij. Maar toen zullen wij van die gekke Dat dingen moest ik in ons even hoofd, doen. moesten we Dat gewoon zat doen. Oké, Oké, de nu allerlaatste. naar de allerlaatste. Het is een heel... Deze komt ook van Dit de is Dio. niet eens echt een squishy. Het is een beetje... Zoals jullie Het is zien... een beetje slijmachtig. Soort van klein. Het voelt als slijm, maar Katje. zoals jullie zien blijft niet plakken. Je kan hem heerlijk uitrekken. Het is een... Dit ziet er heel dom uit. Kijk. Oei. I'm a Superman! Dus hij is ook heerlijk. Gewoon lekker uitrekbaar. Hij voelt lekker. Hij voelt wel een beetje glibberig. Het voelt zomaar als die meeste hele ja. kleine squishies. Maar... Oké. Ja, oké. Dat was het denk ik. Ja. Dus... Dan zeggen wij... Tot